Meer ook over de verkiezingen, want die zijn natuurlijk niet alleen in Nederland geweest, maar ook op de eilanden. Heel fijn om te zien dat heel veel mensen zich ervoor hebben ingespannen om het ook mogelijk te maken, alle stembureaus te bezetten, enzovoort, enzovoort. Zowel op Bonaire, Sint-Eustatius als Saba kon natuurlijk gewoon gestemd worden, zoals hier in Nederland. De opkomst was helaas vooral op Statia en Saba niet zo heel erg hoog. Maar ik ben persoonlijk heel blij met de uitslag, want op alle drie die eilanden is mijn eigen partij de grootste geworden. Dus dat is dan natuurlijk wel fijn. Maar los daarvan is er ook, zijn natuurlijk ook is er ook in de landen de mogelijkheid geweest om te stemmen. En dat heeft ertoe geleid dat de PvdA de grootste is geworden op Aruba, de VVD op Curaçao en D66 op Sint Maarten. En nou ja, goed, wat de gevolgen zijn van deze verkiezingsuitslag natuurlijk in Nederland, dat weten we nog niet, want de formatie moet natuurlijk nog gaan beginnen. Maar het is wel, persoonlijk vind ik het wel heel zorgelijk dat een partij heeft gewonnen die een niet erg warm hart heeft voor de eilanden. En bijvoorbeeld het feit dat er in het programma staat van de PVV dat de excuses voor het slavernijverleden moeten worden teruggedraaid, is natuurlijk zorgelijk. Ik denk overigens niet dat het heel waarschijnlijk is dat dat gaat gebeuren, want daar komt ongetwijfeld geen meerderheid voor. Maar het is wel goed om dat te realiseren. En ook op het gebied van digitalisering bijvoorbeeld bestaat er in het programma van deze partij verder niet iets. In de laatste begrotingsbehandeling, ik vertelde dat vanochtend nog aan Otti, die ook in de call is, heeft de PVV-vertegenwoordiger bij de begrotingsbehandeling het voorstel gedaan om de eilanden op marktplaats te zetten. Wat natuurlijk sowieso een ridicuul voorstel is, maar tegelijkertijd ook volstrekt onmogelijk. Maar het zegt wel iets over de toon. Met andere woorden, ik ben alleen maar extra gemotiveerd om in de periode die ik nog heb, en die zou best wel eens wat langer kunnen duren, want de formatie kan maar zo nog eens een maand of wat aanlopen, heel hard te werken met alle regeringen van de landen en met de bestuurscolleges en eilandraden en natuurlijk ook de staten om zoveel mogelijk van alles wat wij graag samen willen bereiken ook nog te bereiken. Nou, dat is even